Hallo, Mark. Je kent me. 7 jaar hebben wij een relatie gehad, sletterrelatie. Secretly living endless together. Hè? We hebben samen veel piano gespeeld. En daar heb ik opera gezongen met jou. In stilte. De fluit geblazen. We hebben een heerlijke tijd gehad. Mark, binnenkort verkiezingen. En je weet, ik ga mijn hokje voor jou rood krassen. Ik ga het gewoon rood krassen, want ik stem op jou, Mark. Waarom? Omdat je een lieve, integere, fijne vent bent geweest. Je hebt het hard gewerkt. En we hadden het heel prettig samen. Moet je eerlijk zijn, hè? Ik was toch bijna mevrouw Rutte Kutter, hè? Maar goed, iedereen kent intussen Arne Kutter. Maar iedereen kent ook intussen Marieke. Dat jij met zo'n jonge sletje eigenlijk, van die RTL, dat je daarmee toch in de linda gaat staan. Dan verlies je je integriteit, Mark, dat vind ik jammer. Ik bedoel, ik gaf jou goede ideeën, hoe vaak heb je niet uitgehuild? Hier tegen dit hart van mij. Tegen dit hart heb je gehuild. Dat je zei, ik zie het hier niet meer zitten met opstelten of wat dan ook, of met Van Steur. Dat je toch ook probleem had. Hè? Erna, mag ik bij je uithuilen? Ik zei altijd ja. Maar goed, ik weet dat je een harde werker bent. Ik weet dat je veel goed hebt gedaan voor Nederland. Goeie tips hebt gegeven, ook dankzij mij. Hè? Want we hebben vaak besproken wat we nou met Nederland aan moesten. Hè? Maar ik wens je veel succes. Ik zal mijn hokje aankruisen voor jou. En al ben ik 5 jaar ouder, Mark, hè? Dan jij. Je vond het prettig. Toch een beetje moederfiguur. Hè? In zo'n hard vak als premier. Nou, veel succes, Mark. En... als je met die Marieke blijft gaan, dan zeg ik alleen maar. Rob. Maar dat wil ik niet zeggen, want ik hou van je, Mark. Zou het genoeg zijn?